1. En meneer Jos, de eerste vrije dienst van die 104. Rinnen en tussen terug allerhanden hindernissen terugsteen. De Lodenhel-run zit daar bekend om. Na de juniorenrun van Vreed is het sneuntijd voor de senioren. In groepen van 4 trotseren de deelnemers zo'n heel kilometer en 30 hindernissen. En daar binnen ze klaar voor. Nou, we doen al niet onze 5 voor hun, dus in principe ja, we is voorbereid en geestelijk binnen we gewoon gaan. Hou is net voorbereid, maar we even klaar, dus dat is hartstikke leuk. Ja, en hoe lang denk je dat jullie maar ongeveer hoe dwang gaan? 1,5 uur, is dat een goede schatting? 1,5 uur denk ik, zoiets. Vlinde hier moest de Lodenhel-run vanwege het minnewaar stilijn worden. Met toch net elke in de eindstreek Heljekoe. Nou dit hier door er staan 4 deelnemers mee. Die het hopelijk alle keer de finishlijn helje zullen. Ongetraind is het wel lastig. Een hele prutte ben gewoon prima te dwaan. Dat ben ik spultjes zit erbij. Waar heb ik bijvoorbeeld een hele leuke puzzel dit hier erin. Maar er ben ik wel een aantal best wel drege hindernissen. Dat ben combis. Dat wil zeggen dat je dan verschillende onderdelen in één hindernis achter elkaar dwamast. Ja, en dat is van hele prutte wel eens dreig. En na zo'n heel kilometer is de finish van deze fanatiekeling bereikt. Strijders van de Hegebult, daar is ze. En wat voor strijders? 1, 2, jel, jel, jel. Genoten hebben we onderwijs. Maar de vrijwilligers, super. Ja. We zien enkele puzzels die winnen lastig, maar de hindernissen winnen voor u natuurlijk goed in de waan. Ja.